Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Goedenavond. Hallo, goedenavond. Ja, Jut Vogel, ja natuurlijk, waar wij. Ik vind dat wel een ding bij de auto. Hè. Nou, in dit dorp is mijn mam geboren dus. Oh ja? Ja, hij hem Drijk. Oh. In de Baanstraat. Kijk, te weten van ja, maar het zit uit. In de Baan. Mijn mam is een Schaasbergs meisje. Aha. En daar verkal ik ook heel vaak Landgraafs of Schaasbergs. Ja. Wil u zeggen maar, hey, du kalst ja niet Kirchhoffs plat. Niet immer. Maar dat kunt. Mijn moederstaal is Schaasbergs. Moddersprong. De moddersprong. Schaasberg. Ja. Ja. Kijk, Berg heeft geleerd van dich. Ja. Dus is het toch, maar immer wens ik naar de studio kunst te huren voor waar je het nooit van dich. Mijn mam die keren te goed, hè. Ja, dongen van vroeger allemaal hoor. Ja, maar 4 dongen in Kirch voor de Zief. Ja, wat een geweldige binnenkomer aan, man. We kunnen met Jacques uiteraard uitgebreid gaan over het jubileumalbum De Zingde. En ja, het staat op nummer 1 in de 1 Limburg top 10, wa? Of wat is dat, de top 10, wa? De Limburgse top 10, ja. Ja, de Limburgse top 10. En ja, laten we maar meteen beginnen met een knijter van een nummer. Jacques, Parijs. Vertel nog eens even, zo schön weet ze dat op de 20 oktober vertellen. Wie dat gemütliche, intieme concert wordt in het kleedzeiltje van de Hub daar in Kerkhof. Ja. Nou, het verrassende van dit nummer, van Parijs, is eigenlijk dat ik schreef alle teksten zelf, zoiets weet. Mm-hmm. En ik gewoon een tekst gemaakt voor dat liedje. Maar dat bevoel me eigenlijk niet. Gewoon een nieuwe tekst, een warme tekst gemaakt. Dus wat er tweede eigenlijk al. En er oven van te vuren, een uur of 6 dingen bij mezelf. Ik ga nog eens kijken naar dat tekst. Nou, ik bevoel me niet. Dus ik ga hem aan de kantje. Ik denk, nu jullie een Jans, nieuwe maken. En ik denk, van Parijs. En toen had ik het bis midden in de nacht, 2 uur het nacht, voor eigenlijk 1 minuut over 2, de duwde ik op enter en toen waren we verder. En ja, voor mezelf wordt dat heel verrassend zo, want dat kwam eigenlijk allemaal daar. En dat is leuk, en dat is leuk, en dat is schön, en dat is schön. En toen waren we verder, maar ik had hem eigenlijk niet kunnen inoefenen, want er dacht dan moet ik hem inzingen. Ja. Dus dat was wel heel erg spannend. Dus de andere morgen dacht ik bij mezelf, nou dan moeten ze naar de tekst weer kijken. Want dan was die eerste avondje maar kijken of het zich vanmorgen nog bevalt. Maar ja, ik ging het eigenlijk voor, dus we moeten hem eng in de studio zien. En dan moet ik hem inzingen. En toen had ik hem eigenlijk vrij en frank gewoon ingezongen wie staat, zo moet het. Eigenlijk niet vernooien dat. En dat spontane, dat huurde in dat liedje, dat vind ik eigenlijk het. Wie ik de opname achteraf hoort, wie ze mij het liedje laten luisteren, kijk, dit hast du ervan gemaakt, word ik zo verbaasd en zo verrast door mezelf dat ik dacht, hey, vind je zo dat ze hey, door? Ik vond het, ja. Dit is voor mij de verrassing van de Janse CD. We moeten natuurlijk neutraal zien, maar ik moet eens zeggen, wie ik dat ietsje nummer hoort op dezelfde 20 oktober, doordat ik geweldig. We gaan gauw luisteren naar Parijs. Ich in Paris, die schöne Stadt in all sin Pracht, magnifique. Paris mit all dat Schicke. Paris, oh, is oh la la. Paris is Louvre, Mona Lisa op der Berg, Montmartre. La Tour Eiffel en Moulin Rouge. Daar moet ze heen, dat moet ze zien. Stad van de leven, Parijs is leven. Ah, wie daar wil ze immer blijven. Wer kan dat niet begrijpen? Paris, monsieur, est toujours l'amour. Paris. Bang! Ja, geweldig, wat het arrangement ook. En
Ja, wat op de oven nog gezag wordt, de lui van Marlstoon die zagde van, ja, bij de Jacques is het immer zo, merendeels steekt het meteen de allereerste keer, hoor. Ja. Ja, ongelooflijk. Nou, ik doe hem natuurlijk wel een minutige vuurwerk. Ja, maar ik in dit geval dus net, hè? Nee. Want bij dit liedje, en daarvoor is dat ook, kijk, normaal, ben ik een liedje inzingen, had ik dat hem, 20 keer gezongen. Denk ik, wil ik het zoeken. Ik wil eigenlijk niet gehinderd worden door de tekst. Ik wil eigenlijk zingen. Dat liedje moet al van mij zien. Mm-hmm. Maar in dit geval wordt het dus niet zo bij Parijs. Bij Parijs, de tekst wordt fris verdig. Maar ik hou zo'n spas aan de tekst. Bijvoorbeeld die zin van... ik zie garçon, si beau et belle. En een jong kan niet bellen zien, maar tegenwoordig kan dat natuurlijk wel. Ja. Dus, en zo heb ik zo'n paar dingen erin, in de tekst. Ik hou er gewoon spas aan. En in dit geval, dacht ik gewoon, ik begin gewoon te zingen. En voorzien te overkomen. En ik dacht, wie ik verdig word, ik ga het gezongen in één keer. En toen kwam ik in de studio naar binnen. En toen zat er George, George was aan het opnemen. En dan zat er George, ja, klaar. Niks meer hoeven te doen. Maar zelf had ik ook zo'n idee zo van, nou, ik hoef er niks meer te doen. En met uren dat wel wilt, ik niet. Dus ja, en ik word echt zo aangenaam verrast. Ik vond het... En dan zie je ook dat een bepaalde spontaniteit ook in een liedje moet zitten. En dat kan ik dus niet doen. Ja. Geweldig. En ik zal je vertellen, bij mij werd die Gries gedraaid. Hé, Annisse, maar dit is de jubileum-cd van de Jacques. Hè. Dat zingde gewoon einfach genomen Jacques met 12 nieuwe nummers erop. En ja, geweldige nummers. Voor gaan ze huren, of ze alle 12 kunnen worden, dat weet ik niet. Want voor Moelen natuurlijk ook. Dadelijk gaan we eens even gaan over al die cd's die door vuur geboren worden. Ja. Ooit in 2000 begonnen. Ja, joh, het millennium, toen vangen we daar natuurlijk wel. Nou, het wordt net eerder. Het eerste liedje wat ik opgenomen heb is dat Ronste Nooit. Ja, joh, maar dat was Jool is Jool. Nee, maar Jans Vroeger had ze ook gezongen, wel. Ja, okay. Ik bedoel, ik ben eigenlijk eerst begonnen met een Hollandse carrière. Mm-hmm. Toen zong ik Mijn schat, je bent mijn stuk. Ja. Mijn schat, du bist een woord, van Chris Roberts. Moedig toen zingen. Ja. Maar toen stond ik gewoon een contract bij Dureco. Mm-hmm. En die zaten, je gaat dit zingen en je gaat dit zingen en je gaat dit zingen. Toen dacht ik hem, mijn ziet kun nog wel. Mm-hmm. Maar ja, toen kwam ik in de Duits tegen en daar zaten in de manager, daar zaten tegen mij, hey Jack, du siehst nicht aus, du musst eine Perücke auf, du kriegst einen Anzug, eine Fliege, wir machen einen Star aus dir. Mm-hmm. Dan moet ik een Schlagerzanger worden. En wanneer ik het niet ben, dan is het een Schlagerzanger. Maar ja, bedoel, die zijn nog allemaal meestal bloedmooi en 2 meter groot. Nou, dat wordt iets tussen graad niet. Maar dat houdt ze wel lang hoor, die ziet. Ja. Nee, maar ja. Dat wordt een heel prachtige tijd, want daar kun je Roy Black tegen en Paola tegen en die Borg en de Lou van Burg toen nog. Ja. Dat wordt een geweldige tijd. En wanneer ze in Duitsland zingen, dat beste. Wanneer ze aankunst, Vinders, kommen Sie. Die lopen met dich mee, die garderobe, alles geregeld. Er staat drank, er zit je lekkers voor te eten. Ja. En ze houden wel eisen. Hè? Bijvoorbeeld, wanneer ik om 11 uur in het programma word, dan moet ik al vuur 7 uur doorzien. Mm-hmm. Want dan zaten ze, pünktliches Eintreffen is een wichtiger Bestandteil dieses Vertrages. Mm-hmm. En dan willen ze niet aan het ludig al van ze vuren je zeer houden. Dus dan moet ze op tijd komen, dan moet ze in die kleedkamer zitten, dat is ook zo dat er stond. Maar het wordt wel een feest om erop te trainen. Ja. Dat wordt een geweldige tijd. Dat ik dacht van, nee, dat is het dan niet. Ja, toen is Schwarz-Wies geboren, uiteindelijk. En met Schwarz-Wies schreef ik de liedjes voor Schwarz-Wies. En dan zong ik die liedjes. Ja, en toen kwam Lex Nelissen toen dat zit en hij zei van, hey Vinders, je moet bij mij in die proef komen zingen. Ja, en dan jong bij Lex in de proef zingen. Mm-hmm. En door kwam Wim Kleine. Ja. En Wim Kleine zei toen, hey Jacques, we gaan vergunning theatershow maken.
En eigenlijk is het toen... En Wim schreef het toen voor de opening van het Parkstad Limburgstadion. Had hij Jolis Jool geschreven. En dat had ik toen gezongen. En ik zal ik zeggen, dat is het meest beluisterde lied van mij. Jolis Jool. Want al die Roda fans, die zingen allemaal Jolis Jool. En wenn van Jool maken, en van maken er nu heel veel, hè, dan zingen Huut in het stadion nog allemaal. En erin is erin. En Jolis Jool. En ik vertel dat ik een locatie ken en de weet waar dat is. En jedes mal met die jongen van het stadion terugkomen, dan zingt de knaap dat live met op die muziek. Ja, ziek. Geweldig. We gaan even gaan flaneren. Wat kent ze van de nummer vertellen? Even gaan flaneren. Nou, flaneren had Ronald Frans geschreven. Ronald is ook mijn pianist geworden. En, Ronald schreef vaker liedjes voor me. Had ook voor het Klare Zoerbier een liedje geschreven. Had ook nog warme En op een gegeven moment had ik ook een beetje optempo nummers nodig. Een beetje vrolijke liedjes. En dat hoe het flaneren. En nou, ik moet zeggen, ik kreeg dan een melodie aangereikt. En daar kan je alles van maken. Maar bij dat liedje hou ik meteen één zin. Ach, wat is het leven schön. Flaneren in de zon. Want wanneer ik iets van hoor, dan is het van de zon. De zon is het schönste wat het gaat. En in de zon zit heerlijk. Die lekkere warmte, het Christen van Christenurrie. Ja. En toen is het liedje eigenlijk geboren flaneren in de zon. En de schönste zin hoe flaneren in de zon vind ik... zit ze in de cabrio met de horen in de wink. dat vind ik eigenlijk... Ja, weet je, echt witzig. Dan denk ik van... Ik ga al sinds mijn 25e weinig of jeng horen. En dan zit ik in de cabrio met de horen in de wink. Maar dit liedje, dat warmt echt... Maar ja, flaneren in de zon. Wat is nu nog heerlijker... Wie, wenn de zon schijnt, door de zon te lopen, die op het terrasje zitten, je drinken, door de bus, door het water aan de zee natuurlijk, daar aan vrijheid. Maar dit is een vrolijk, opgewekt liedje en ik zal nog maar van dat liedje Christen jou in. Vajend met die flaneren. Begint met een zonnelaag. U werd bestemd en een ganze fijne dag. Het werd zich chic gemaakt, ik stond heel paraat. Ik weet wat de busse op mich wacht. Het hutje je zoer met de zonnebril erbij. Los komen maar weer daar. Kom met flaneren op de boulevard. Lopen door de stad of wandelen op de maat. Fluiten, dansend door de straat. Op ons steekt nog niet een bos. Kom mee flaneren, spaceren op het strand. Lopen door het wasser, weer twee door hand in hand. Ach, wat is het leven schön, flaneren in de zon. Flaneren in de zon. We gaan vandaar natuurlijk de laatste tijd niet zoveel van die zon. Maar dat kunt allemaal, jot. Dus weg, mijn jot. Ja, weet je wat ik zorg voor maken ben? Ja. De aardappelstunnungen was er. Oh ja. Ja, maar straks werden de frieten te duur. Ja. Ik sta met die winterapple, wenn die dikke dan maar roes worden. Ja, en ze moeten ze ook nog voor zoveel oktober roes halen. Als kunnen ze boete krijgen, waar nog, spelen dan nog. Ja, maar weet je wat het waar is het nu toch maar je door. Ja. Ja. Nu aan het waterbeleid. Ja. Jacques, leefde voor immer is het volgende nummer wat we gaan draaien. Nummer 3 op de CD. Vertel. Leefde voor immer. Kijk, het enige wat telt op de ganse wereld, dat is natuurlijk de liefde. En de warmte en de vriendschap en alles wat ze zich daarbij kunnen denken. Mm-hmm. Dus dat liedje, dat tegenwoordig ook zo kling houden, intiem houden. En het schönste is, ik hou dat gezongen.
En ik hoorde terug heen. En toen was ik niet zo echt tevreden over. Maar toen had ik een optreden in het theater. En toen had ik dat liedje in het theater gezongen. En dat had Marga gefilmd. Marga Fransen, dames en heren. Marga Fransen, ja. Dat had ik gefilmd. En toen wie ik dat terug hoorde, toen dacht ik... Hé, zo moet ik dat zingen. Want in het theater, dan steekt ze op de bühne, dan zit ze in een juveul en dan begint ze te zingen. En toen had ik het eigenlijk Jans klein gezongen. Eigenlijk wie ik het nu op de cd aan je zag. En toen ben ik naar Marlson gebeld. Had ik gezegd, dit nummer wil ik nog eens zingen. Ja, zaten ze, maar dat is toch schon wie het... Nee, zei ik ben het tevreden. Ik wil dit nummer nog eens zingen. En toen ben ik was een beetje zenuwachtig. Ik naar de studio jong, dacht ik van... dat moet ik aan klappen krijgen. En ik stond hing aan de microfoon. Alles verjezen. Gewoon klein gezongen, zo wie het moet zien. En 1 keer gezongen. Toen ben ik ook naar de zorg gegaan. Naar de techniek. En toen zat ik aan de zorg. Zonder bijzonder kan ik het nooit meer zingen. En zo steekt het erop. Allee, we gaan luisteren naar Leefde voor immer. Ich dröm, was die sich sind dich für mich stor. In Schatten und Konturen ragst mich aber nur, will dich so viel sagen, maar weiß nicht wie. Les min Gedanken, wel bei dich sehe. Frag mich, hoe gaaf wie die anderen dat dünnt. Sprech over je wil, maar je wordt dat kunt. Mijn ziel, mijn hart, al mijn leven ziet. Wie völlig dich auch jef, du blitz uneindig wit. Wenn uns liefde mir, wie je nog is, je nog für jans het leven. Verbonden durch uns selbst zu sehen, dann zählt es Zeit nicht mehr. Wenn liefde mir, wie je nog is, je nog für jans het leven, dann mag ich für uns die Welt der Träume, für alle Ewigkeit. Geboren met blauw ogen op de 5e juli. Zijn ogen die zogen, schwarze koelmansvogel. En een zomerdag wordt de eerste dag van zijn leven. De man zat er Harriot, had er jonge leven, je jeven. Het junken, dat behoeft natuurlijk nadere uitleg. Want Frans Graat leefde voor immer gehoord. Daar had ze al het een hanger over verteld. Jacques, ja. Vertel je over het junken. Nou, het junken, dat is eigenlijk autobiografisch. Hè? Vanaf juli ben ik geboren, in een bepaald jaar. Ik dacht wel vooral, het is in de vorige eeuw. Ja, ja. Nou, maar ik had er immer een beeld bij de 5e juli, want ik weet dat mijn oom Paul, was schilder, de jongen smelts naar het werk. En mijn mam, die stond aan het peutje vuren op Romeinenstraat nummer 7 in de Heilust. En de mam stond daar hoogzwanger en dan kwam er oom Paul langs en dan zaten Paul en Tineke. De mam is Tineke, 10, maar die zaten maar Tineke en Tineke. Die heeft zich al gehad en dan zei de mam, nee, ik geloof, u weet het niks. En aangezien ik immer en meestal zu spät kom, overal, ben ik daar ook heel spät komen. Het was 20 voor 10 geboren.
En in de Heilhuis, op Romeinenstraat nummer 7, bij de mam in bed staan ik immer. Ja, iedereen is bij de mam in bed, maar dat bedoel ik niet. Ik ben heemgeboren. Ja. Dat wordt toen ook al niet immer zo. En ja, ik had een hoofdrol in dit liedje geschreven voor mijn oma. Maar mijn oma was mijn steun en toeverlaten. Eigenlijk mijn mam was helaas maar heel veel ziek. En niet heem dan. En bij de oma hou ik een veilige haven. De oma op de Schoes, was de schönste plaats van de ganse wereld. En de oma dong me dan allemaal vloer. Die dong me dan allemaal zo terug te horen, krauwelen. En die waren dan allemaal op zoek naar vloeien. Ze had nooit ingevangen. Maar ik vond het wel heerlijk, hè, want in de zoe. Maar dat was zo fijn, hè. Dus ik dacht, nou, de oma ook. Want ik ging met de oma ieder zo naar een kerk. Tot mijn 18e levensjaar. Met de oma naar de Martinuskerk op Spekkelderij. En dan jongen van een andere kerkhof. En daar zat de oma en maar tegen op. Ja, op, ik kom bijna. En dan zei ik maar, oma, ik moet spelen met dat ik het zeggen moet. Ik zei, du hast een eeuwig leven. Die kom maar voor doen schessen. want engageerst du ja niet toe. En toen zei ik nog bij, en de moeder wordt gewoon nog omduwen. Want toen viel ze nog niet om. Ja. Want de oma, dat was een sterke vrouw, ze is 87 jaar geworden. En het schöne van de oma is, die zei op een gegeven moment, ik wil niet meer leven in deze gekke wereld. En dan zei hij weer, maar oom, heb 4 zonen toch voor dich door. En dan zei ze, nee jong, nu je niet naar de driek. En toen, op een jouw dag, stond de oma net op. En de boel die in bed blijven liggen. En dan zei ze, nee, ik wil niet meer. Ik wil niet meer. En ik kijk ook geen televisie meer, dat wil ik allemaal niet meer zien. En mensen televisie kijken, dan moet ik ook maar aan de oma denken. Want die voor de televisie zocht, zo kijken er maar hier voetballen. En dan zaten ze immer. Ik ben aan het doen in het donker. In plaats van dumpje, donker dumpje. Zo zat ze. Zeg ik, oma, wat ben je aan het doen? Ik ben aan het doen voor de jongen. Mijn oma, dat was geweldig. De hele gelovige vrouw uiteraard. Hè. Maar daarvoor zing ik ook over haar. Dat ze hem iedere zondag koken ze voor ons twee. En dan koken voor ringvleessoep met een bultje. Ja, heerlijk. Met ringmerk erin. Ja, zeker. Ja, zeker. Zeker. En trouwens, we koken maar een biefstukje met spruitjes meestal, want dat was toen mijn lievelingsijzer. Dat biefstuk zat de oma op de fornuis, Jans en de kan natuurlijk, lood ze dat broezelen en we kwamen andere stond spelen heen. En dat biefstuk, dat was heerlijk, dat koet ze nog ijzen. Dat moet ze huid er daar zijn toe. Ja, als ze een chongslap. Kent ze de chong? Ja. Jacques, ik oom dich. Ik kan niet vertellen, ik ga dit nummer verschillende lui laten huren en die zouden met de zak doorheen. Hij maakt zich met los. Vertel, een geweldig nummer. Ik ben neutraal, maar dit is echt een super geweldig nummer. Vooral als je naar de tekst doet en de huis wat er gebeurt. Vertel. Ja. Ik oom dich, dat is door hels van lui heel erg veel. En alleen de tekst al, ik oom dich in en oom dich nooit meer uit. Du zet ze in je hart, du blijft ze ook immer zitten. Maar wenn ze en niet meer hast, wenn en woede is, dan kent ich dat wel eens heel erg hoe ze het loodslår. Dan kent ze, hast het idee, ik kan niet weer leven ohne mijn steunpilaar, ohne den immer neer voor mij zo, der immer door wordt. En dan bist ze op zoek, bist er weg kwijt, bist je gevoel kwijt. Dat idee hast ze althans in zeker in het begin heel erg. En dan is het verlangen, en dat zing ik in de liedje, het verlangen om degene die ze kwijt is, om hem nog één keer vast te kunnen houden, om hem nog één keer te kunnen knoevelen, om hem nog één keer te kunnen rugen, om nog één keer bij hem te zien, voordat ze hem voor immer verluidt. Want op een moment weet ze gewoon, dit wordt en dit kunt nooit meer. Ik moet zeggen, dit liedje laat ik aan de Daan luisteren. En de Daan is niet zo jouw geslagen. Nee, en ook niet op de emotionele toer. Ja. En ik laat hem dit liedje luisteren. En hij zo, het hing aan mij. En toen
drie niet meer gum. En dan zat hij ook inderdaad met dikke tranen in de ogen. En dan realiseert ze zichzelf ook pas, of nog veel meer, wat ze zingt, wat ze deed. En ik denk dat iedereen het gevoel kent. Hè? Loslassen is het moeilijkste wat je hebt. Ja, ik ken het niet, maar het moet soms. Hè? Het moet het gebeurt gewoon. Vergunt luisteren naar ik om die, oftewel ik die. Ich ohm dich nu in, en da nuts mi aus. Schließ dich in mi Herz, da kannst du nicht mit raus. Ich trag dich bei mich, die unter mein Hut. En wo ich auch hin, jo, bin allein, bin in Not. Nun staan ik alleen heen, zoek God aan de rank. Weet niet wo ik hin kan, alleen zie maakt mich krank. Ik wil nog een keer bij dich zijn, wie de allereerste keer. Dich nog eenmaal im Armen, rücken wie du rührst. Ich will noch einmal bei dir sein, wie der allererste Kehr. Will dich wärmen und föhnen, für dat ich dich für immer verlöst. Für immer verlöst. Ja, laat de luisteraars maar zelf bepalen wat ze ervan vinden. Zeg, ja, op vakantie, Jacques, een beetje vrolijker thema, hoor. Wil je voor hen? Ik moet zeggen, ik ben het liefste heen. Ja. En omdat ik natuurlijk ook veel onderweg ben. Maar heen, ja, dat is toch de plaats wat het liefste is. Daar had het die gemütliche maat. Kijk, ik ga ook heel veel deren, hè. Waar ik zielsveel van hoor. En waar ik iedere dag bij ben. Hè, en waar ik kijk dat het jood met ze jeet. Daar zit mijn huisgenoten. Hè, daar is mijn hunke, mijn prins. Ja. Mijn prinsje, die jeet ja niet hier in zijn. Die zit niet hier aan de auto. Dus, nou, die andere Mario, ik blijf heen. En dat is dan schön dat ik dan vol overtuiging zing op vakantie. Hoor. Maar ik ken wel het gevoel van vakantie. En ik moet zeggen, wie ik werk op school, dan had ze vakantie. En dat is het schön, dat is zo'n heerlijk moment, vakantie krijgen. Alleen moet ik zeggen, wanneer ik vakantie kreeg, dan dacht ik, waarom moet ik nu vakantie krijgen? Ik bedoel, ik word nu lekker bezig. Ik ga nog je weg door je kank. Maar wanneer de vakantie wordt, ik moet beginnen, dan dacht ik maar, weer. Want dan is het de vrijheid kwijt. Ja, want dat is het schon aan vakantie, vrijheid. Ik bedoel, wanneer ze niet werkt, dan kan ze heel langer slapen. En dan kan ze denken, wat ik nu niet doe, dan ik murren of overmurren. Maar wanneer ze gewoon een werkzaam leven had, wat de meeste lui hand, tijdens hun leven, dan moet ze, dan leeft ze ook naar die vakantie. Hè. En dit gevoel, dat wil ik in dit liedje leggen zo van, en de laatste zin, de vrijheid die me had verdiend. Want hoeveel lui moeten niet keihard werken? In de zorg bijvoorbeeld, we houden het graag even over de zorg. Lui die dagen na het aansteunt, politieagenten, brandweerlui, lui in de zorg, lui in die beroepen. Die kennen niet zeggen van, nu kom ik niet, want er is ook maar een die op die kwaad verzorgd moet worden. En die lui junnig zo de vakantie, trouwens iedereen. Ik hoop dat iedereen ook hier heen is, want dan is het immer vakantie. Ja. Want heen hoeft ze niet bang te zien bij het wanshuis. Ja, de haast die niet. Ja. Du hast kennst eten, drinken wat ze wil. Du hast toilet wat van zichzelf is. Je hoeft niet bang te zien dat een vlieger niet vertrukt. Nee, en dat vind ik een wat schön. Een leuke vakantie en je kunt komen terug. En wie wordt het?
Ah, geweldig. Ja, totaal was niet zo proper, want vrouwen horen in het putje van de douche. En we gaan 3 dagen weer gehad, ja. En wie voor terugkomen, en voor de koffer niet meer krijgen, ja. Want we hadden vertraging. Dan zijn we via Stockholm. Nou, ja. Ik vind het allemaal geweldig, van jullie heen komen en dat ding maar dat had niet allemaal gemist. Vergun op vakantie met Jacques en Albert Zouletje was ze enorm vrolijk van weg. Het ganse jaar moet me werken wie een jek. Alle dag gaat er wekker en aan dek. Ieder morgen na het werk op dezelfde zit. Dat kun het verlangen, duurt het maar al zo niet. Nou die schoonheid van ongedwongen vrij. En niks te doen, leven ohne beheer. Op vakantie, daar is de zon, de lucht zo blauw. Op vakantie, doe wat me wel, me kunt op rouw. Op vakantie, zich amuseren, leven ohne zorg. Op vakantie, de vrijheid die me had verdiend. Du mich an, doch weiß ich nicht so gut, was du willst von mich. Maar lang bist du viel wichtiger dan ooit je woord. Bis Gott bei, ich ontdek in dich Bilder, die so liegen op die van mich. Verwaart geluk dat immer onbereikbaar wordt, is Gott bei. Nun will ich in dich versinken, in den Augen die verdrinken, dass die schönste Dinge bedinken. Komm, raak mich an, raak mich an, komm, raak mich an. Raak mich aan, nummer van dezelfde jubileumalbum, dat zingde genoemd Jacques, gewoon Jacques. Ja, Raak mich aan, wat vertel je erover? Kijk, Raak mich aan, de cd is natuurlijk gedeeltelijk ontstaan in de tijd van corona. Ja. En Raak mich aan, dat wordt voor mij eigenlijk een beetje een noodkreet. Want kijk, wenn ze in de zorg werken, houdt ze nog werk. Wenn ze op school werken, houdt ze nog werk. Mm-hmm. We waren op afstand. Maar als artiest houdt ze opeens geen optredens meer. Van huur morgen moet ze heen blijven. En dan zat ik heen op de bank. De eerste 2 maanden vond ik dat wel leuk. Toen dacht ik van, dat is ook een schön, wenn ze niks had. Wenn ze denkt, hey, dan hoef ik niks te doen. Maar na 2 maanden begon ik dat een beetje op de wekker te horen. En dan kreeg ze het gevoel zo van, ja, ik wil lui zien, ik wil onder de lui. En alles wat ze koert, dat was niet onder de lui. Mijn familie, mijn schwester werkt in het verzorgingshuis, er was heel veel corona. Dat zei dan maar, ja, ik kom niet, want er is corona. Ja. Mijn neefjes, die werken op grote kantoren of in het onderwijs, die komen ook al niet. Ja. Ja, wij komen wel nog. Dus op een moment, in de zomer, dan zo't 3 meter van je af. Hè, want daar zomer van... Du weet het nooit? Nee, du weet het nooit. En de tekst is dus toen geboren, zo van... ik wil dich aanraken en raak mich aan. Mm-hmm. Want dan kom je aan, dan vroeger moet zich je knoevel en je duit. Ja. En je puurt 3 maal, links, rechts, links. En nu bent toen is het woord huidhonger ontstaan. Hè, dat lui aangeraakt willen werden. Nou, dit liedje dat is dus echt... denk ik ontstaan hoe het corona-tijdperk zo van... Ja, daar rennen wel door ons geknoeveld werden. Ja, daar rennen wel door ons aangeraakt werden.
Du moet zich voorstellen, wenn ze speler in een verzorgingshuis zit en du werd heel oud, dan hast je die vreugdezunter niet meer. Ja, en dan is dat nog maar het enige wat ze dan nog haast. Dat je kunt de verzorger of de verpleegster of wie ze noemen wil, die komen dan langs, leggen een hang op die shower en zeggen ze, en opa, je eet het nog? En dat wordt er seks dan voor u, hoor. Ja. Ja, nee, maar dat is toch een eenzaamheid, die moet toch verschrikkelijk zien. Nou, met name die lui die in die tijd, en dat begint er niet te lang op de rug, maar die lui die in die tijd hingen de venster op de geliefde moeten zwaaien, omdat hij niet naar binnen mocht. Ik koet dat niet, want ze hadden me ook gevraagd om dan vuur het bejaardenhuis te zingen tegen het bejaardenhuis aan. Ja. Een keer door, maar die lui zitten dan door en dan is ook zo Henk gekomen. Verschrikkelijk, ik koet dat niet. Ik ga je zeggen, ik kom nog liever naar binnen dan die boezen. De afstand is zo groot en ik vond dat zo pijnlijk, niet voor mij, voor die lui. Ja, zeker. Ja. Die dachten over van, ja, ik geloof niet dat ze er gewoon naar koeten, want alle vensters worden zo. Ja. Stond ze er op de plei te zingen. Ik hou het heel jaar door en ik ga nog dingen tussendoor door. Uiteraard, op afstand. Dan maar zo. Dan dacht ik maar, ja, wanneer ik het dan moet krijgen, dan krijg ik het maar. Ja, toen had ik het niet krijgen trouwens. En wie de corona ziet, zo wie het voorbij wordt. Toen dacht het ook van onder de lui. Ik jong onder de lui. Wat kroeg ik? De griep. Ik me getest. Ik denk, nu had ik corona. Ik hou geen corona. Maar midden in de zomer dacht ik eens een keer, hey, ik voel me graag. Kijk eens. Oh, je bent twee streepjes. Ja. Corona. Ja. Dat is een raar gevoel. Dan denk ze ineens, oh, nu had ik het. Maar ja, dat wordt al de Omicron, dat wordt al die afgezwakte vormen. Dus, en dat is, eigenlijk beseft ze toen ook, en dat is wat ook alle luisteraars wel zullen ervaren. Het wichtigste wat ze kunnen zeggen, je zoon keet, hè. Je zoon keet. Wens me alle Joods en wens me dat je zoon keet. Ja. En wat ze is, dat had ik dus ook gehad, ik miste het contact ook met de lui. Ja. Het is ook gewoon opgesloten. Ja. En het socializen met de lui, een babbeltje maken, hey, wie is het nog met die? En bla, dat jong allemaal niet. En dan, nee. En weet je dat het eigenlijk koos? Ja, hoe kwam dat natuurlijk allemaal los? Het EFS, hing het anger, 50 plus 2, enzovoort, nummer allemaal op. Ja. Voor jullie nog een schöne dag, Jacques. Een schöne titel voor een schön ditje, wel? Nou, Huis een schöne dag. Ja, Huis wordt net zo'n schöne dag. Nou ja, vol met. Huis vol met. Gisteren vond ik het verschrikkelijk. Ja, dat wordt een verschrikkelijke dag. Huis een schöne dag om je gelukkig te zien. Steed het je luk voor de duur, wat wilst er nog meer? In dit liedje vind ik ook heel leuk. Kijk, het je luk steed voor de duur. Dat is aan ik. Je luk, jang bij je rennen naar binnen. En verjees je. En je leuk, ik vind het schön dat ze bij mij voor de deur steeds. Maar du mag er even blijven, maar niet te lang. Want het verandert allemaal duurder. Dat is dit liedje. Allela, schöne dag. Schöne dag om je gelukkig te zien. Steed het je luk voor de duur. Wat hebben we nog meer? Jo, de dag leef je luk. Heerlijk bist du door met de cafetier. Van de zukken de oor. Ben Jans van de kaart. Houd dich niet vast, want ik voel dat du bliebst. Val niet te last. Ik dank voor dit geluk. Maar Jans, je wist, frag mich niet wie mich geht. Want du woorst ja niet door. Dus schöne dag om je gelukkig te zien. Schöne Tag, um je gelukkig te zien. Is je lekker, maakt mich noch so lekker. Het moet doch langzaam zit. Ja, wou een leuke anekdote wel met Jacques. Jacques, nog even terug naar de 20 oktober. Een geweldige avond wordt het, hoor. Nog eventjes terug naar de avond. Katja en Misha. Ja. Waren ook live door. Het Marga wat natuurlijk toch zijn behoorlijke inbreng houden. Ja, ik is in ver op de hout van Marga. En dans natuurlijk ook, hoor. Het Peter Das, de Jos Som, de Peter Kiwi, Thea Marij, Bas Goderwoord. Vertel even kort, wat gebeurt er? Ja, die hou ik oezie nu uiteraard. Die worden ook min gasten.
Maar het wordt herfstvakantie in die weg. En heel veel lui worden dus met kinderen of kleinkinderen op vakantie. En die houden je zaad van, oh, wat jammer en we kunnen niet enzovoort. Nou, dat wordt voor mij verdig, hè. Maar hing om in de rug wordt dus gezorgd dat die lui een boodschap houden ingesproken. Maar dat was ik niet. Een videoboodschap. Een videoboodschap. En dat was zo verrassend. Hè? Want dan zaten mensen en dan tegen me kiekend hingelig. En dan kiekte ik op dat grote scherm hing me. En dan zat er Jos Somje. En dan zat hij en Marije. En dan zat er Bas Goonderwoordje. En Petra, dat is uiteraard. Pieter Kiewiet vond ik trouwens leuk gesproken. Pieter sinds ik dialect zing, vanaf 20 jaar, hè, jubileum, sinds ik zing, drinkt er Pieter mijn plaat. En de Pieter zegt bijvoorbeeld, hey André Rieu, luister eens even goed. Ja. Ik ga dadelijk een liedje draaien, dat heet Doezen, Truiten en Violen. Dat moet je eens laten draaien op het Vrijthof tijdens jouw concerten. Ja. Ik hoop dat de loester staat op Pieter daar. Dus der Pieter is eigenlijk een vriend voor het leven. Ja, en Marja en Ronald, de award wat Jacques had gekregen, dat vond ik gewoon erg speciaal, hoor. Ja. Wat is dat voor een award? Jacques, vertel. Nou, dat is dus een award voor 25 jaar dialectmuziek. Dus iedereen deed dus vanaf 20 jaar een dialectmuziek. Nou, in het Kerkgrutsplatz liet even. In het Kerkgrutsplatz. Dat kreeg hem uitgereikt. Ja. Mensen vanaf 20 jaar vanaf nu. Hè. Dus ik kom er vanaf 24 jaar en 11 maand. En jede kennen. Maar dan kunnen ze hem krijgen. Ja. En toen kunnen ze hem daar uitreiken. En ik had het beloofd. Nou, nee, du kent wat zeggen ze bij L1? Afspraak is afspraak. Ja. Dus ik kom hem zelf uitreiken. Ah, oké. Goed, Katja en Misha, wil ze dat nog even verzaren? Want die twee mag absoluut niet vergeten werden. Nee, Katja en Misha, die zingen dus de backing vocals. Hè, die zingen dus alle koortjes op mijn cd. En die doen dat met zoveel creativiteit. En die zingen daar eigenlijk om op zoeken naar bellen ze me op. Of willen dit, wat vind je hiervan, wat vind ze daarvan? En dat zijn naatsbraken leren. Gaat wie ik ben nog een naatsbraken Ik ken voor mij gewoon een laatje nog werden. Dan kreeg ze om 2 uur, dan kreeg ze half 3, kreeg ze een mail binnen. Of een appje binnen, zo van, we zitten nu aan dit nummer, hoe vind je dit? En die vingen dat dan vanzelfsprekend, dat ik het na zijn hoofd krijg een antwoordje heb. Ja. Maar wenn ik een vraag aan hun had, hey, hebben jullie al iets klaar? Dat 3 seconden later, Katja, berichtje terug. Ja, we sturen dadelijk nog wat. Ja, geweldig. Ja. Nou ja, goed. Ik vond heel ludiek natuurlijk Johnny de Postbulde met die dozen cd's kwam en ze net kwijt kwam en ze bij de buurman over de hek flikkerd was. Ja, door Johnny mag het natuurlijk gewoon niet ontbreken. Het klare woord geweest te brug, hoor. Klare woord. Oh, dat kwam met die blom. Maar dat was zo leuk, hè. Voor jongen naar theater. En voor ouders dat je plant. Ik ga wel optreden, en zich willen niet meer worden. Maar er zaten voor hun van de afloopje van de theaterkerk. En de dun voor het ook ging weg van ze vuren opnemen. Dan in een lege zaal. En komen voor de A. Inderdaad, de zaal wordt leeg. We komen niet naar binnen. Alles wordt afgesloten. Dus we horen een week te vroeg. En alles wordt zo. Ja. Dat is geweldig. Maar de stongen de portier, de jong, de medewerker van het theater, of hier op de roede en toe, die maakte dus op. Ja, dan steed de mensen het klaar voor de deur. Ja. Nou, die had dus die een beetje spelen. Ja, geweldig. Die wordt ram overrompeld. Ja. Zei ik tegen hem, wilst u dat spelen? Ja. Ja. Ja, had de schon gedaan. Ja, geweldig, ja. Jacques, nog even terugblikkend op de cd's, nummer 10. De eerste kwam in 2000, Intens, was dat, hè? Intens. Dan, wat mij opvalt, dan het gaat even over je hart, de tweede kwam in 2002. Nou, 2 jaar speler, chapeau voor het leven. Ja. Dan zit er 3 jaar tussen, Wat ze kwam toen. Ja. Dan zit er weer 2 jaar tussen, Solo kwam toen.
Daarna zit er ook 2 jaar tussen met Leefde. En nog allemaal te bestellen bij Marlstone. Hè? De titels of de bestelnummers die stond op het internet te vingen. Dan in 2012, 3 jaar later, we hebben dus 223. Ja, nu is het toeval. Als we daar een verklaring voor? Nou, ik denk dat wanneer een cd verdig is, dat ze dan al de dag daarna je danken Chris voor de volgende. Want eigenlijk wil ze muziek maken en dan wil ze ook allemaal nieuw muziek maken. En om voor zichzelf ook fris te houden en voor de lui. Dus vanzelf, het is een proces waar ik net over nadenk, het gebeurt eigenlijk vanzelf. Ik wil eigenlijk immer bezig zijn met muziek. Dus voor blijven staan bij 2012 met Dreumen. Dan kiezen schöne titel, De Zevende van Wenders. Ja, De Zevende. Dat vond ik zelf wel heel grappig. Ja. Want het wordt de 7e cd. En toen zat ik eens voor de grap zo, ach, dat werd de 7e van Wenders. Ja, de 7e van Beethoven. En toen zat ik, dat werd de titel. Ja. Dan zit er weer 3 jaar tussen, Vuur en Vlam. En vervolgens Kristal in 2019. En wat natuurlijk verklaarbaar is, 4 jaar tussen het jubileumalbum. Wat we dus nog even in beeld brengen met 12 geweldige nummers. Van ze niet allemaal kennen drieën, polisaren. Maar ik wil de luisteraars nog 1 nummer niet onthouden. En dat is Samen zie je. Vertel. Samen zie je is een liedje van. Dat heet Samen zie je. En wat is nu nog zonder wie met geliefde lui waarvan ze heel samen een feest te vieren. Samen bij de Griek, samen in de wetenschap, samen op een verjaardag, samen Christmas vieren. Dat is het schönste wat het hier volgens mij. Voor jullie luisteren naar Samen zie je. En wanneer dit liedje gehoord wordt, dan verlangt er morgen om met geliefden en vrienden en bekenden samen te zien. Samen zie je, wat wil een mens nog meer? In Spaß en Freud mee. Samen zie je, het schönste op de wereld is für mich Bild wie O Daniel. Ach, das ist so schön, wenn ich warm bei dich bin. Bei dich hat das Leben für mich Sinn. Du klürst mein Leben mit Klürians Punk. Dann fühl ich mich ihm en Jans vertraut. Een Freundschaft, wo op me baut. Für Jans het Leben lang. Und sang en sing ich für dich zusammen sehr. Was will ein Mensch noch mehr? In Spaß en Freude. Nee. Ja, en wat een geweldige big band zit er hingen was, Jacques. Ja. Complimenten aan de Marlstone-organisatie natuurlijk, die doorzorgen voor de juiste setting met live instrumenten. Ja, het is, ik zou maar zeggen, het is onbetaalbaar zo heet. Maar goed, dat hoeven we niet te wissen. Dat hoeven we niet te wissen. Ja, het kost natuurlijk... het kost een paar euro's. Kijk, muzikanten zijn niet billig. Nee. Goede arrangementen. Maar Marlstone zei dan maar... Jacques, du bist ons uithangbordje. En dan mag het ook heel kosten. Want ze investeren natuurlijk ook. Ja, natuurlijk. En ik ben natuurlijk vroeg met die jongen. Ik bedoel, ik ga deze keer... ben ik heel kritisch weer. Had ik maar nee, ik mis dit. Ik wil dit erbij. Maar dat vonden ze allemaal prima. Ja, maar Jacques, ik had dat gehoord op die avond. Hè, met overigens nog dank voor de uitnodiging toen. Dat ik bij die genodigden mocht zien. Ik had dat gehoord van die mannen toen. Dat ze zagen wie geweldig dat het was om met die samen te werken. Dat zet je ervoor die. En dan kan ze wel kritisch zien. Maar ik denk dat muzikanten dat gaan niet erg vinden als ze kritisch best. Dan werden ze misschien zelf ook nog een stuk beter van. Hè? Ik denk dat ze elkaar beter maken. Ja, want we zijn op zoek naar het beste. En vooral, niet het beste, maar wat het beste bij mij past. Want er zijn
duizenden nummers die ik zou kunnen zingen. Maar ze zijn ook kritisch naar mij. Zo van, zou ze dat wel doen? Of ze komen dan met de vuurstijl. Zo van, is dat die richting nu voor die? Of, en dat matig... natuurlijk gaat dat allemaal ook heel vaak met vallen en opstaan. Hè? Want heel vaak best ze ook heel gedreven of gemotiveerd. Maar wenn ze zo bezig best ze ook heel kwetsbaar. Hè? Want dan zegt van, hast du dich jetzt schon bedacht? En dan zegt en dan bent van, ja, maar dat vecht nu schram niks. Dat kun je aber. Veel week hoor de Mark Didde en daar houden we trouwens ook over een producer. En dus die gaan hem luisteren. Een grote producer met een grote oor is Jans wichtig. Ja. Dat is Jans wichtig. En zo dat maar met. Kijk, bij Marlson had ze het vuurdeel. Robert is voor de zakelijke kant. Daar kijkt door maar zo van. Hè, en die zit al zo lang in de muziek. Want wie daar kwam bij Marlson. De zoot Connie Peters en Beppie Kraft. Die zoten daar. En Robert wordt door in deze. En Robert is eigenlijk van begin af aan die in die 25 jaar erbij geweest. Dus die man, ik kende Robert, durgen, en hij mij ook. Dat had hij als kind in je boren zien boeren. Ja, precies. Ja, zo je het. Ja. en de Joep is erbij, hè. Rasmus Treegteneer, hè. Nou, die had wel echt moeten wennen aan het Kerkhoutsplan. Ja, dat denk ik. En van Kerkhout, hè. Ja. Want de Joep, die zei dan maar, ben ik toch aankom in de studio. En jong, wie wordt het weer, wie wordt het weer op het tuutsch? Ja. Zet zannig maar van, graad zo. Zet wie in Maastricht, hè. Ja. Maar het schönste is, zolang wie MVV onder Roda staat, vind ik dat geweldig. Hè? Want wanneer ik daar binnenkom, dan zei je, het zijn nog jong, kijk toen naar MVV. En dat is de oersymbool. Trouwens, moet ik je even erbij zeggen, ik ben voor alle Limburgse clubs. Ik ben tegen jene club. Ik vind, wenn je van Fortuna bent, moet je van Fortuna houden. Ja. En dan moet je genieten van die ploeg. Maar dan moet je vooral niet nu van Roda lastig vallen. En die van Roda moet dat niet doen. Iedereen geniet van die eigen club en van de prestaties. En toch geen dom dinger. Ik verwijs dich nu naar het interview wat ik met de Frans Teunis had gehad. Dat is vorig jaar geweest. Kijk maar eens terug, de Frans Teunis staat precies hetzelfde. Ja, maar dat is ook zo. Ja. Ben ze nu een echte supporter bent, trouwens, nu die rellen die nu bij Roda zijn geweest, dan zouden 11.000 man en dan gaan 40 man zich niet gedragen, die gaan dan relletjes geschopt. Dan verjeest er voor dat 10.960 lui naar het voetballen zijn komen genoten hand. Althans, ze waren 0-0, zou ik het best kunnen zien, maar dat is het hart van Roda. Maar wenn ze dan nog heen is, als ze een voetbaloventje had, verwoorden niet zo jod op het veld, en of er een trots in een puntje krijgt, dan is ze toch voldaan nog heen. En waarom zou ik dan de lui van Groningen bekogelen met sting? En weet je wat ik het allerergste vind? Nu gaan de mannen fietsen uit de bosjes opgedoken en gaan op de auto's sting geworpen en zo. Die krijgt nooit straf. En waarom niet? Wij kunnen bewijzen bij welke steen je wordt gehad. Dat kan nooit. Ja. Dus dan, maar eigenlijk, wenn een hooligan zou luisteren, dan zou ik zeggen, jongen, dan moet er niet toe. Je maat Roda, te schande. Want dat vertellen ze in alle nieuwsberichten van Roda supporters. Dat vind ik nog erg dat ze supporters zeggen. Maar doen deze in een eigen club benadelen, moesten ze nooit doen. Wenn ze van Roda helst, en wat ze eigenlijk doen, moesten dit niet doen. En met de wijze woorden van Jacques Vindler, beslisser voor deze uitzending, voor deze naam, ik zou wel willen zeggen, wel te rust en tot morgen. Nu pastoor, jong. Ja. Jacques, bedankt voor de komst in de studio. Heerlijk door. Het was me geen genoegen. Toi met een uit CD. En nummer 1 Hassan met Parijs. En voor iedereen die geluisterd had, de hartelijke groeten. Wie staan samen zijn. Hoordig jood, hoordig vrij en blief je zonk. En nog even, zijn er nog kruiskaarten te krijgen voor die vuurstellingen? Het zal net veel meer. Ik ga nu, je kijkt, de eerste 2000 kaartjes zijn weg. Ja. Dat wil zeggen, du kent nog kaartjes krijgen, maar de allermooiste plaatsen zijn weg. Maar mooie plaatsen zijn er nog een paar. Allee dan. En wanneer is dat, Jacques? Vertel even jou. 20 december, 21, 22 en 23 december, Theater Kerkhout. Christmas Engel met het klare zoerbier. Allee dan. Adieu, wa. Adieu.